I met myself last night, crossed unspoken lines. Wat moet die titel ons vertellen? Die titel vertelt mij gewoon hoe ik gewikkeld ben. Hè? The way I'm wired. Een rare persoon die ik ben volgens velen. Ik vind mezelf wel heel normaal, maar de meeste mensen niet. Maar dat gaat... in mijn hersenen werken iets anders dan de meeste mensen. Check my cell phone and my doobies. But look at you and all is well. Nou ja, we hebben besloten om niet met gasten te gaan werken. We doen het gewoon met z'n vier. Gewoon old school. En wij doen veel nieuwe nummers. Maar we hebben ook besloten om dat een beetje uit te zetten in een tijdlijn van de eerste album Fertility tot de laatste plaat The Way I'm Wired. Dus ook veel oud werk waar we al jaren niet meer hebben gespeeld.